بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعدها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Beste broeders en zusters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Deze maand is maand van overfeest en maand van Hajj. In verband met Hajj ga ik zeggen dat mensen die op Hajj geweest zijn, die zijn geweest. Daarover ga ik niet praten. Ik ga praten over 9e van deze maand. Dat is in sommige gebieden maandag en in sommige gebieden aanstaande dinsdag. Volg gewoon fatwa van uw plaatselijke imams en ulama. En Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft ons aanbevolen om 9 van deze maand, Zulhajj, te vasten. En het is altijd beter om 1 dag bij te doen. In deze geval is 8 dan. Dan in sommige gebieden is zondag en maandag. En in sommige gebieden is maandag en dinsdag. En Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft gezegd dat als iemand deze dag vast, hoop ik van Allah subhanahu wa ta'ala dat hij gaat de zonden van 2 jaar vergeven. Dat hoopt Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. En dan begint de 10e, 11e, 12e, 13e. Deze 4 dagen mag je niet vasten. Het is wel best mogelijk dat in sommige gebieden en zelfs in Europa is in sommige moskeeën is dat 10e en bij anderen is 9e. Ik ga zeggen gewoon volg uw imam, volg uw moskee. Als daar 10e is, dan is 10e anders dan 9e. Eid al-Adha. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam heeft ons aanbevolen dat wij gaan op die dag naar de moskee, naar gebedplaats. Voor Eid al-Adha is afgeraden om iets te eten en iets te drinken. Na gebed is wel mooi. En het is ook als wij naar de gebedsplaats of moskee gaan. Onderweg takbirat al-tashriq. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. En het is ook na elke fard gedeelte van gebed gaan wij deze takbirat ook. Als wij met jamaat dan 3 keer en als individueel dan is ook 1 keer. Het is ook aanbevolen dat wij naar de gebedsplaats voor Eid gaan. Dan heen en terugweg als verschillende is mooi. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allemaal deze dagen voor ons heilig maken. En denk aan de mensen die financieel achtergesteld zijn, minder bedeeld zijn van jouw familieleden en ook mensen in jouw buurt. Hartelijk bedankt. Assalamu alaikum wa rahmatullah.